Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht: oproep tot boycottverkiezingen op BES. Nou, ik zal het uitleggen. Op 29 oktober zijn er verkiezingen in Nederland. En dan kunnen alle Nederlanders stemmen op partijen voor de Tweede Kamer. Omdat Bonaire, Saba en Stesia bijzondere gemeenten zijn, kunnen ook alle mensen die daar wonen een stem uitbrengen. Op Curaçao, Aruba en Sint Maarten kunnen mensen alleen stemmen als ze minstens 10 jaar in Nederland hebben gewoond. Voor Bonaire, Saba en Stesia zijn er in totaal 10 stemlokalen, 7 op Bonaire, 2 op Saba en 1 op Stesia. En mensen kunnen daar stemmen op alle partijen die in de Tweede Kamer kunnen komen. Maar volgens James Finis zou iedereen op Bonaire niet moeten stemmen. Hij doet een oproep tot boycott van het stemmen. Finis is van de Bonaire Human Rights Organization. Hij kreeg onlangs de erepenning van verdiensten van de COPAL, de permanente conferentie van politieke partijen van Latijns-Amerika en het Caribisch gebied. Gisteren liet hij weten dat de bewoners van Bonaire, Saba en Stesia wat hem betreft niet moeten stemmen en de verkiezingen moeten boycotten. Want niet stemmen betekent nee zeggen tegen de koloniale status die ons is opgelegd zonder onze instemming. En dan heeft hij het over de wijze waarop sinds 2010 Bonaire, Saba en Stesia binnen het Koninkrijk der Nederland vallen. PISAS stapelt fout op fout, dat zeggen Giselle McWilliam en Suzy Camelia Reumer, de 2 parlementariërs van fractie MAN-PIN. Ze hebben in een open brief aan PISAS gezegd dat zij op de hoogte zijn van een verklaring van de minister-president, waarin hij stelt dat de statenvoorzitter niet ondemocratisch heeft gehandeld door een vergadering die de oppositie heeft aangevraagd uit te stellen. Volgens de parlementariërs van MAN-PIN lijkt de minister-president te denken dat het zijn taak is om het werk van het parlement te beoordelen, maar dat is niet correct. Het is dat het parlement de regering controleert, niet andersom, benadrukt de fractie. Alleen in totalitaire landen denken presidenten dat ze absolute macht hebben om te beslissen. Girigori vraagt zich af, begrijpt PISAS dit wel? Dat is de andere politieke oppositiepartij die hier een brief over heeft geschreven. Quincy Girigori van de PAR begrijpt niet waarom premier PISAS afgelopen zondag een persbericht heeft verstuurd over het annuleren van de vergadering over de uitspraken van minister Silvania, toenmalig minister Silvania, en de landsontvanger Alfonso Trona. Volgens Girigori begrijpt de premier niet waar het om gaat in een democratie, of doet hij alsof hij het niet begreep. Als 3 statenleden een vergadering aanvragen, moet de voorzitter zorgen dat die doorgaat. Zo simpel is het, aldus de PAR-leider. Moeder verdacht van ernstige mishandeling. Gisteren is een vrouw veroordeeld vanwege de ernstige mishandeling van haar minderjarige kind. Ze kreeg 120 uur taakstraf en 12 maanden voorwaardelijke straf vanwege zware mishandeling van een 11-jarige met een elektriciteitsdraad. De vrouw heeft meerdere kinderen en alle kinderen zitten niet meer bij de moeder thuis, maar die worden opgevoed elders. Dus het is niet de eerste keer dat de vrouw zich te buiten gaat aan mishandeling. En tijdens de rechtszaak werd uitgebreid ingegaan dat de vrouw het kind zou hebben geschopt en geslagen, hebben gedwongen op 1 been te staan met gebreide armen als straf wanneer het kind iets verkeerds had gedaan. Alle 3 de kinderen zijn in een internaat geplaatst en nu is de vrouw veroordeeld wegens het mishandelen van een kind die volgens haar gestolen zou hebben toen ze eruit werd gestuurd door een moeder om boodschappen te doen. Overval op winkel Orionweg. Gisteren rond 3 uur in de middag ontving de politie een melding dat er een overval plaatsvond bij een bedrijf aan de Orionweg in Zeelandia. Bij aankomst van de politie waren de daders al verdwenen, maar volgens de aanwezigen ging het om 2 mannen die zwaar bewapend waren. Ze zouden het bedrijf zijn binnengedrongen en onder bedreiging van vuurwapens de dagopbrengst hebben buitgemaakt. Er wordt nu onderzoek gedaan
En de politie heeft slachtofferhulp ingeroepen om ondersteuning te bieden aan enkele personen die getraumatiseerd waren door het incident. Hof schorst detentie van bewaker. Een man die eerder was veroordeeld wegens betrokkenheid bij de smokkel van drugs. Die was eerder veroordeeld tot 6 jaar gevangenisstraf. Mag nu thuis afwachten wat er in hoger beroep tegen hem wordt uitgesproken. Het gaat over een man die volgens zijn advocaat, Marije Vaders, niks te maken heeft met de zaak. Een 48-jarige man met de bijnaam Chiki. En in de zaak, waar nu dus het hoger beroep in was, zijn veel mensen veroordeeld. Het zou ook gaan om smokkel van heel veel kilo's drugs. Maar tegen de man zou volgens de advocaat geen bewijs zijn en de rechter gaat eraan mee. Hij mag met onmiddellijke ingang worden vrijgelaten in afwachting van de uiteindelijke uitspraak op 18 december. Politie houdt verkeerscontrole. Dat gebeurde maandagochtend tussen 6:30 en 11:15. Op de Cayatuna in Santa Rosa en Jongbloed zijn 75 voertuigen gecontroleerd en daarvan hebben 65, dus bijna allemaal, een procesverbaal gekregen. De politie is druk bezig met verkeerscontroles. Afgelopen weekend werden ook mensen op verschillende plekken op Curaçao gecontroleerd in hun auto, op hun motor of lopend. En de politie gaat daar ook verder mee door om op die manier Curaçao veiliger te maken richting het eind van het jaar. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tour custa na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tour de solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen even in de Cariben, want de regering van Sint Maarten bidt voor de slachtoffers van Jamaica. U heeft het misschien allemaal gevolgd. De orkaan Melissa is van een enorme impact en de bewoners van Jamaica hebben daar nu mee te kampen. Op Sint Maarten wordt er door de brandweercommandant en de Nationaal Coördinator Rampenbestrijding gebeden, omdat het zeer ongebruikelijk is dat een orkaan van categorie 5 op het punt staat aan land te komen. Onze gedachten en gebeden zijn bij het volk van Jamaica, aldus Richardson. Volgens de meteorologen is dit pas de tweede keer in de geschiedenis dat een Atlantisch orkaanseizoen 3 orkanen van categorie 5 heeft voortgebracht. De vorige keer was in 2005. Daarnaast is het nooit eerder voorgekomen dat een orkaan van categorie 5 rechtstreeks aan land gekomen is. En dat is nu het geval in Jamaica. Ook de bevolking van Haiti en Dominicaanse Republiek, waar de zware regenval van orkaan Melissa reeds uitgebreide overstromingen veroorzaakte, zijn in de gedachten van de gebeden van de Nationale Coördinator op Sint Maarten. Voor wie het wil weten, na Melissa, als er dan meer orkanen komen, en laten we hopen van niet, zijn er de volgende namen uitgekozen: Nestor, Olga, Pablo, Rebecca, Sebastien, Tanja, Van en Wendy.
En zoals bekend loopt het orkaanseizoen tot eind november. Rijexaminatoren starten met nieuwe cursus. Het gaat om rijexaminatoren op Curaçao. Die zijn gisteren gestart met een herkwalificatie- en bijscholingscursus over hun werk bij het afnemen van rijexamens voor aspirantbestuurders die hun rijbewijs willen halen. Minister Kimberly Luyentay van Bestuur, Planning en Dienstverlening heeft bij de opening van de cursus een motiverend woord gesproken. En het rijbewijskantoor is deze en komende week verschillende middagen gesloten. Het gaat om een cursus die de nieuwe verkeerswetten, pas aangelegde wegen en ook de examinering van automatische auto's omvat. En dan de Fondation Pas Consumidor laat weten dat een cadeaubon op Curaçao minstens een jaar moet gelden. Als het eerder dan een jaar vervalt, is dat niet volgens de wet. De Consumentenstichting zegt regelmatig benaderd te worden door consumenten op het moment dat hun cadeaubon is verlopen. En volgens de bond moet het een jaar lang in te ruilen zijn. En ondernemers die dat niet doen, die zijn niet eerlijk tegenover de consument, aldus de Consumentenstichting. Dan gaan we naar internationaal nieuws. We hebben het eerder gehad over de spanning tussen Venezuela en Amerika. Amerika heeft veel boten gestuurd en onlangs hebben ze ook een schip naar Trinidad gestuurd. Het gaat om de USS Gravely, die was zondagochtend voor de kust van Trinidad en Tobago te zien. Amerika en Trinidad die gaan militaire oefeningen houden. En daarop heeft de Venezolaanse president Nicolás Maduro vanochtend laten weten, of vanochtend hebben we het gehoord, maar het is nu bepaald dat hij een energieakkoord met Trinidad en Tobago heeft opgeschort. En dit is een reactie op het feit dat het buureiland een Amerikaans oorlogsschip heeft verwelkomd. Volgens Maduro in een televisietoespraak heeft de premier van Trinidad en Tobago, Kamla Persad-Bizessar, haar land veranderd in een vliegdekschip van het Amerikaanse Rijk tegen Venezuela. En hij noemde dat een militaire provocatie. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws hier in de omgeving voor in de gaten houden. En dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u er dan weer bij bent. Ik in ieder geval wel. Beste, tot ziens. Dag.